het wedstrijdverslag van Elke Lok. Wedstrijdverslag. Ja, Piet Paulusma, dat is wel jammer. Hij kan absoluut net voorspellen, want hij zoekt in Wien wezen, maar die wie er wel degelijk. Nou, mooie route, je wordt op een hegemer, maar 2 keer naar de bovenkant naar de Geulta en dan weer om naar beneden. En zal hij dat helemaal kleren. En je ziet hem op een start, dat gaat lang waar. Die zit daar mooi onder grauw terug in de richting van de onderste tonnen. En die beide mannen, ja, je moesten daar wezen op een of wijze. Want dat wie het plak, want het zou bewijst worden als ze bij de tonnen kwamen. Wie iemand te petit, daarom houden ze beneden even een botje omheugen. Philips, de hele mannen, die mat weer om. Jacob Zwerver en die had hullen, die baalt als een stekker van die te petit de start, maar hij was wat optreun. Heerenveen komt er net helemaal goed bij in die start. Die kan trouwens ik net vanwege de hele mannen een beetje een plakje krijgen. Hij is letterlijk nog al achter Grauw en Langwaar langsgang. Kan wel redelijk bij de tonnen, maar doe wie het nog niks. Nee, Grauw. Eerst bij de tonnen. Geen enkel probleem voor deze Grauwsters. En toen dachten die Heerenveens, misschien ben wij dan wel baas daarna. Maar dat voelt wat zin. Want daar wie een skipje, dat honden net verwachten wie die er kwam. Daar wie namelijk Langwaar. En Langwaar komt als tweede om de tonnen. En Heerenveen komt als derde om de tonnen. En dan komt de Jouwe erachteraan. Dan komt Snitser erachteraan. Dan komt de Lemmer erachteraan. Dan komt Bolter erachteraan. En Wout en wat zijn. En dan het heulenspel. Prachtig hier op de Hegemer. Maar op wij naar de Indiek werd al dit publiek stieren. En toch wel de zien hoe het die skippen gaan. Nou ja, daar komt Grauw weer aan. En die gaat dan voorop het kruisdrakking. En Grauw leidt zo'n eind voor met dit koeltje. Dat we haar gewoon zien zijn. Die Sjozze Joert net werd. De Jouwer wilde we graag wat tussen komen. Maar die wil wel wat naar voren. Die zielde heel goed en heel bewust hult hij de hullen met je. Maar ze konden net echt doorheen komen. Grauw, ik zei het al. Grauw bloed gewoon voor. Zielde de hullenwedstrijd heel goed en heel geconcentreerd. Want die skipper die doet helemaal. Soms had er het helmhout net in zijn beet. Dan zielt dat skip, dat redt hem zelf verder wel. En dan gaat het verder. En Bolzert, de orenkampioenskandidaat, ja. Nou, die ziet in het labaret met Ljouwert om te griemen. En hij er eigenlijk nooit weer wij kwam uit de achterste seis. En dat zal Pieter Meter wel zeer doen, omdat er zijn heugerberoep ik net won had. Tja. Heerenveen denkt van, nou, wij weven even nou met Langwaar. Verder geen probleem, daar ben we dan voor. En dan kunnen wij achter dit Grauw aan. En misschien kan er dan nog eens een keer wat veroorzaken. Maar Grauw, hij had het helmhout nog steeds net vers douwen visser. Grauw zielde gewoon terug. Heel geconcentreerd op wij naar een misschien wel goede oerwinning. Jenne Wout, die record van de Jouwe, die record van Snits. Die het ik heel goed. Ik zou stiekem ziel de hullen met je een beetje maar wat op het 4e, 5e, soms 3e plakje lezen. En dan zwaar je dat je zo goed mogelijk resultaat krijgt. De kampioenskandidaten zijn dicht bij elkaar. Maar dan is dit de beslissende fase. Langwaar gooit het zeil op het 10 uur en komt dan boven Heerenveen te lezen. En gaat Heerenveen weer voorbij. En dat hebben we eigenlijk in geen jaren meemaken dat oer. Nou, daarachter de Jouwer en Snits. Die zitten wat te verrotten om zo dicht mogelijk bij die beide mannen te komen. Want ja, dan kan je mooi wat profiteren van het feit dat die al eer deilers binnen. En dan kan je misschien nog wat naar voren komen. Maar ja, ik ben zitten Gerard Pieters, maar doordat die wel die draaide kant om het tonnen heen kwam helemaal stil te lezen. En dus lei de orendouwenvister eronder en die lei ik helemaal stil. Nee, dit wie uws man van Joert. Ulbe Brandsma mij de Langwaarder. En hij zielde prachtig op het tweede plakje. En hij zoek ik nog uitrennen van Heerenveen. Want wat gebeurt er met Heerenveen? Die rekkert in de manden met Jouweren. Want Jouweren die ontdie hem van Jenne Wout en Snits. En die begon er even mee. En hier is het moment dat Jouweren zei van... Wij kennen hoe stuurboord wol langs van de bakboord van de Heerenveen. Die gaat verder oerhuis neer te zezen. En dat betekent dat Jouweren opgong naar het tweede plakje. En dat is wel heel belangrijk. Want dan winnen ze weer een puntje in de kampioenstrie. Die het voorlopig, zeggen we maar zeggen, tussen deze beide scooters gaat. De Jouwer en Heerenveen. Maar er kennen wel wat bijkomen. Ja. Nou, de laatste heuge tonnen is dan voor Grauw geen enkel probleem. Man heeft verschrikkelijk goed zield, Joert. Geen enkel probleem. Die komt Langwaar al aan. Die komen dichter en dichter bij. En ik denk dat Douwe Visser nog even goed omzien maakt wat er gebeurt. Want wat mij Langwaar gebeurde, dat die echt daar in zijn ron uit bij alle oren en zijn ron in op Grauw. En dan gaan ze echt in die laatste loop een geweldige swing maken naar voren. Ze zoen het net oprijden, ja, want dat kan ik je hem nog wel verst vertellen. Maar ze kwamen er wel heel dichtbij en dat die wel aardig. Nou, jouw bloed van Heerenveen, die weer gewoon aan het verdedigen, ziet geen enkel probleem mee.
En dan weten we een beetje hoe de stand van het kampioenschap is. Nou, zij gaan op de finish au grauw. Geen enkel probleem gaan. Je hoort al had er in de laatste route het vaakste omsjoen. Die Douwenvester naar die verrekte langwadders. Want die langwadders die hebben een hele winter omgriemd met hun skip. Dat het staarsheid verzels. En die hebben een beweging gaan in dat dorp dat nou, eigenlijk net logisch is. Grausters, eerste overwinning dit hier. Feestje erbij. Maar die langwadders. En dan kom je een weekend van het kampioenschap krijg je de geek nog eens een keer. En dan komt alles op het laatste moment. De zeil kwam let en de vak kwam let. En de meerterij moest zo een keer roeren. En dan moest naar een mast komen. En dan kom je de eerste weken helemaal in het labyrinth te zitten. En dan kom je in Sandij in Waardseind. Kom je geweldig op het tweede plek. Wat die man verschrikkelijk doen. En dat zorgen we dan ik. Dan pakken we het klassement erbij van Joet. Grauw winters, Langwaar, heel mooi. Tweede. Dan Dirk-Jan Rijnga, maar de jou die toch weer voor het Heerenveen eindigt. Die vierde worden. Dan Jennewoord, Snits, De Lemmer, Waardseind, Bolzet, Ljouwert, Drachten, de Zuidwesthoeken, de hele mannen en als laatste Huzum. Het algemeen klassement. Nou, je maakt het zelden zo spannend mooi. Op het eerste plak Pieter Brouwer, met Heerenveen. En daarom is het zo mooi dat Dirk-Jan Rijnga in Joet voor Heerenveen eindigt. Want die zitten nou op 1e punt van het Heerenveen. Op het tweede plak. Dan Bolzet, Jennewoord, Grauw, Snits, Waardseind, De Lemmer, Ljouwert, Drachten, Langwaar, de Zuidwesthoeken, de hele mannen en Huzum.